In Bezel wordt er op een bijzondere manier stilgestaan bij 80 jaar bevrijding. Er wordt momenteel druk gerepeteerd voor een indrukwekkend toneelstuk met de titel Vrijheid overwint de Pien. Onder leiding van regisseur Theo Geraerts zetten de spelers, waaronder veel bekende gezichten van het Draaksteken, de laatste puntjes op de i. We horen allemaal herdenking, vrijheid, daar zijn we allemaal mee bezig. Maar niemand komt er eigenlijk dichtbij. En als je zo'n voorstelling gaat maken, ik heb me echt wel verdiept. Ik heb een paar mooie eenakters kunnen vinden. Die bestaan uit dialogen, een waar gebeurde dialoog. En als je daar helemaal induikt en je gaat met de spelers repeteren, om echt die personages naar boven te halen, ja, dan wordt het ook wel heftig, ja. En dan komt het ook wel heel dichtbij. Na het hele Draaksteken en het debakel, een hele eer om gevraagd te worden om deze rol te spelen. Het is een hele andere rol. Ik vind het mooi dat ik zo'n verhaal mag vertellen, zeg maar. Ook ja, op de dodenherdenking zelf. Dat heb ik nog nooit gedaan, dus dat vind ik sowieso bijzonder. Het toneelstuk wordt opgevoerd op 3 en 4 mei, ook op de dag van dodenherdenking dus. Om het toneelstuk zo dicht mogelijk bij het publiek te brengen, heeft Theo zich tot in detail voorbereid. Daaruit is de rol van een Duitse soldaat ontstaan. Want ik kon me voorstellen, en dat gebeurt nu ook denk ik, dat er in oorlogen mensen gemanipuleerd worden om mee te doen. Maar eigenlijk, zeker als jonge gast, 16, 17 jaar, kom je er pas daarna achter, dit wil ik niet. En in ons stuk mag die Duitse soldaat nog zijn excuses aanbieden aan de Nederlandse bevolking. Je realiseert je wel dat mensen op enig moment bepaalde keuzes maken. En soms weet je niet of die keuze de goede keuze is. En voor heel veel, ik denk ook Duitse jongens, is een soort van worst voorgehouden dat de wereld er een stuk beter zou uitzien als ze zich zouden aansluiten bij het Duitse Rijk, zeg maar. Ja, uiteindelijk heeft dat anders uitgepakt. Waarom ben ik zo stom geweest? Misschien wel naïef. Waarom heb ik niet een goede keus gemaakt? Het inleven in de aangrijpende verhalen zorgt bij de spelers zo nu en dan voor de nodige emoties. Ook bij de repetities. Ja, ik heb toch wel iedere keer bij iedere repetitie, ook thuis, dat ik echt met tranen in mijn ogen de stukjes aan het voorbereiden ben. Ja, wat maakt het zo heftig? Nou ja, ik kan me eigenlijk haast niet voorstellen hoe dat is geweest die tijd. En dan probeer je daarin in te leven. En ja, het lijkt me gewoon vreselijk dat je zoiets meemaakt. En zelfs nog jaren later eigenlijk, wat mijn personage speelt, dat je daar zoveel verdriet van kan voelen, nog zoveel jaren later. Fout? Die vader in de oorlog was fout. Fout! Fout, fout, fout! De oorlog was fout! Ik haatte de oorlog! Mijn rol is iemand die zijn vader is verloren. En zijn vader, haar vader, was een NSB'er. En ze weet eigenlijk niet zo goed wat hij heeft gedaan of waarom. Maar wel dat hij ooit het besluit heeft genomen om het te doen. Waardoor heel veel slachtoffers zijn gevallen. En dat is voor haar een enorm trauma geweest. En dat probeert ze te verwerken. De voorstellingen vinden plaats bij Hoeve de Bongerd in Bezel. Daar zijn aan de balie ook de laatste kaarten te koop. Het programma rond 80 jaar bevrijding in de gemeente wordt samengesteld door Kernoverleg Bezel. Zo ook het toneelstuk. Ik heb er al iets van gezien en ik moet ook eerlijk zeggen, het is een aangrijpende voorstelling die het oorlogsverleden of eigenlijk de herinneringen, de niet verwerkte herinneringen laat zien van mensen die de oorlog hebben meegemaakt. En ik moet zeggen, heel emotioneel.